Ik ben de politiek ingegaan omdat de overheid van alles over jou als burger heen stort en je niet klakkeloos op de bank kan blijven toezien. Achter mij staan 150 meter hoge, subsidiesleupende windmolens. En wat leveren ze per saldo op? Helemaal niks. Laten we inzetten op aardgas en kernenergie op de Maasvlakte. Wij ontkennen niet dat het klimaat verandert. Maar zorg dan voor een praktische oplossing. Zorg dat de dijken worden verzwaard. Wat er op dit moment in de provincie speelt, is het verbouwen van het provinciehuis. Dat gaat 51 miljoen euro kosten. Wij hebben bereikt dat we niet naar dure locaties buiten het provinciehuis gaan om te vergaderen. De komende 4 jaar gaan wij ons inzetten tegen de klimaatgekte. De klimaathysterie die u als burger handen en handen vol met geld gaat kosten. De PVV wil dat het beleid van Rutte zo snel mogelijk uit de Provinciale Staten en de Eerste Kamer verdwijnt.